Dan zat ik gisteravond nog even op jullie site te kijken en het duurt niet zo heel erg lang meer. Maar dan kunnen we het jubileum van Roodkapje gaan vieren. Zijn daar al wat ideeën voor? Hoe oud is zij dan inderdaad? 23 of zoiets denk ik nu? Zou kunnen, dat ze dan 23... Ja, eigenlijk is ze dus ook al 28 jaar oud hoor. Alleen de eerste 6 jaar hebben we er verborgen weten te houden voor het grote publiek. Maar inderdaad, in 91 is zij uitgespat en is het de gekte losgebroken. Dat klopt, ja. Dus die is inderdaad ook al een volwassen dame geworden, ja. Nou is dat misschien wel heel erg op zaken vooruitlopen, maar gaan jullie daar nog iets mee doen, denk je? Ik vrees het van niet, maar ik weet het niet. Misschien als ze 25 wordt, dat het dan eens een keer... maar ik weet het niet. Wie weet wordt er eens een Avicii-mix van gemaakt of zo, ik weet het niet. Over Avicii gesproken, die nieuwe single Zoveel Mensen. Hartstikke leuk liedje, typisch Pater Moeskroen, maar toch misschien weer iets opgehipt na deze tijd, hè? Ja, dat is mede dankzij de producers die eraan gewerkt hebben. En ook wel een beetje, ja, je bent toch nog op zoek naar weer iets flitsend, iets verrassend en zo. En we denken dat we dat met deze single wel weer geflikt hebben, zeg maar. Dus, hebben we gewoon de basdrum wat harder gezet.